Nou, ik vind dit stukje van het hele proces vind ik ook heel erg leuk. Marjolein Polvliet heeft het hier over de repetities van de nieuwe voorstelling Niemand Zoals Wij, die ze samen met Martijn Broekhart gaat opvoeren. Ja, wij gaan een kleinkunstvoorstelling doen, dus dat is eigenlijk een liedjesprogramma met allerlei kleinkunstliedjes. En die gaan we aan elkaar praten met persoonlijke verhalen, anekdotes en noem maar op. Dus we gaan het ook heel persoonlijk maken. Ja, en Niemand Zoals Wij is dus de titel van de show. En die kwam niet zomaar aanwaaien. We vonden het een pakkende titel, omdat ik echt wel geloof dat er niet echt iemand zoals wij is. Het betrekt iedereen erbij. Het is ook een liedje trouwens, wat ooit in kleinkunstland gemaakt is. Het zit niet in de voorstelling. Het zit niet in de voorstelling, nee. Maar ja, het is een titel die wel nieuwsgierigheid opwekt, hoop ik. Jij bent natuurlijk iets meer van het cabaret, jij bent meer van de Franse chansons. Kunnen we die dingen ook terug gaan zien straks in de voorstelling? Dat ga je sowieso terugzien, want ik ben in mijn cabaretvoorstelling natuurlijk ook altijd liedjes. Ik doe nooit alleen maar tekst. En Marjolein doet ook praatjes tussendoor. En de chansons en het cabaret, het is allemaal verhalen vertellen, komt het eigenlijk op neer. En dat is ook in kleinkunstliedjes wel de essentie. Ik weet van mijn vorige kleinkunstprogramma dat je heel snel uitkomt in een soort levenslijn. En dan eindig je met iets wat niet per se heel vrolijk is. Dus ik denk dat we nu wel gewoon heel erg het leven in al zijn facetten belichten. En dat daar dus ook echt een knipoog en een soort slappe lachmoment in zit. Maar zeker ook hier en daar een heel klein en misschien indringend of emotioneel moment. Voor wie de show wil gaan bekijken, je moet nog maar heel even geduld hebben. Wij gaan op vrijdag 14 november gaan we hem spelen in de Dullaert in Hulst, cultureel centrum. Ja, en daarna hopen we hem nog wel eens een paar keer in Zeeuws-Vlaanderen te doen. Maar dat is eigenlijk de eerste keer. We gaan het een keer uitproberen. We gaan ook experimenteren met eigenlijk een nieuwe vorm van hoe we gaan spelen. Dus we gaan niet gewoon publiek en podium, maar we gaan een zaalopstelling maken waar wij eigenlijk in het midden staan met onze muzikanten en het publiek zit om ons heen. Dus we gaan een beetje uitproberen, we gaan wat beelden maken, we gaan kijken wat werkt er wel, wat werkt er niet. En dan de voorstelling verder ontwikkelen en hopelijk nog vaker spelen.